Ik ben hier bij Noor de Vos in Boxtel en overmorgen is de grote dag, want dan gaat Noor naar de finale van het Junior Songfestival. En hoewel ze heel erg druk is, ben ik zo blij, want ik mocht even op bezoek bij haar. Noor, hoe is het met je? Het is nog 2 nachtjes slapen, toch? Ja, klopt. Het is heel dichtbij. Het komt nu steeds dichterbij, dus ik merk wel dat ik met de nachten mee steeds wat zenuwachtiger word. En dan word ik wakker en dan denk ik van, oh, dan is het nog wat dichterbij. Maar verder gaat het eigenlijk heel goed met me. Nou hoorde ik net van je moeder, ja, en er moet natuurlijk ook nog huiswerk gemaakt worden. Want hoe gaat dat dan? Is het nog wel te combineren met jouw school? Het is heel druk. Het lukt me net, want heel veel kinderen maken in het weekend ook heel veel huiswerk voor de aankomende week. Maar ik heb daar geen tijd voor, want in het weekend ben ik natuurlijk bezig met de JSF. Mm-hmm. Dus dat lukt me niet, maar het is gewoon na school even doortuffen en proberen om dan zoveel mogelijk huiswerk af te krijgen. Nou heb ik gelezen dat jij al ontzettend veel ervaring hebt op het podium, hè? Want je hebt ook in een aantal grote landelijke musicals gespeeld. Vertel eens. Klopt. Toen ik 7 was, ben ik begonnen in The Sound of Music. Daarna heb ik Zorro gedaan, toen was ik 9. En ik ben nu zeg maar net klaar. In de zomervakantie was mijn laatste voorstelling van Waanzinnig Gedroomd, een musical van kinderen voor kinderen. Dus je bent heel erg gewend dat jij het rete druk hebt, om het zo maar eens te zeggen. Ja, ik heb het wel altijd heel druk gehad, maar ik heb het nog nooit zo druk gehad als nu. Omdat ik nu natuurlijk op de middelbare school zit, dus dat is veel huiswerk. Zit je in de eerste? Ja, ik zit nu net in de eerste. Oh, dat is ook al zo wennen. Ja, klopt, dat is heel erg wennen, maar ik voel me heel snel thuis op mijn nieuwe school. Want waar zit je? Ik zit op het Willem II College in Tilburg. En van welke lagere school in Boxtel kom je dan? Ik kom van de spelenleer af. Oh, leuke school. En dan met de trein en de bus, of hoe gaat dat? Ik sta 's morgens om 6 uur op. Om 6 uur? Om 6 uur, anders red ik het niet. Wow. En dan om 7:50 vertrekt de trein. Dan zit ik 12 minuten in de trein. Ik fiets zo'n 10 minuutjes naar het station als ik rustig aan doe. En dan zit ik nog eens een kwartiertje in de bus. En dan ben ik op school. Jeetje, dan ben je dus ook laat thuis, 's avonds natuurlijk. Ja, ik doe de vooropleiding dans. Dus dan heb ik nog na mijn school heb ik nog extra uren dans erbij. En ook tussen school door heb ik nog extra uren dans. Dus dat is ook wel zwaar, maar wel superleuk. Hoe krijg je dat toch voor elkaar, joh? Al die uren en al dat werken. Heb je dat eigenlijk? Ja, je bent al heel jong begonnen met musicals. Toen was je 7, hè, zei je. Is dat dan ook zo? Heb je dat altijd al gewild, Noor? Toen ik heel klein was, vond ik het wel heel leuk om te kijken. En toen had ik wel zoiets van, ja, dat is wel wat ik later wil gaan doen. Maar ik wist nog niet zeker wat ik wou gaan doen. Dansen of zingen of acteren. Maar nu heb ik echt zoiets van, ja, ik wil heel graag gaan dansen. Maar nu doe ik weer mee met Junior Songfestival. Dus dan denk ik van, ja, zingen en liedjes schrijven is toch ook wel echt super tof. Dus nu ben ik weer aan het twijfelen. Maar volgens mij kun je alles als je wil, als je maar op een podium staat. Ja, als ik op het podium sta, dan bloei ik helemaal open. De meeste mensen volgens mij. Hey, en nu is het 2 nachten slapen, hè? Hopen we slapen. Hoe bereid jij je verder thuis voor, Noor, hierop? Ik drink heel veel. Ik was donderdag, vorige week donderdag had ik koorts. En toen was zaterdag was de 2,5 finale. Dus dat was wel even schrikken. Ja, ik had het meegekregen natuurlijk via Facebook, hè? Want heel Boxtel leeft mee, hè? Ja, heel Boxtel leeft mee. Dus dat is wel heel leuk. En ik word ook echt gesteund. Maar ja, ik drink gewoon heel veel water en kopjes thee. En ik zorg gewoon dat ik op tijd ga slapen. Wat wel moeilijk is met al mijn huiswerk, maar. Krijg je dan geen vrijstelling of zo? Nee, ik moet gewoon alles doen. Pittig, joh. Dus jij je bereidt je goed voor. Nu is het zaterdag. Is het zover? Hoe laat sta jij dan op? Zaterdagochtend. En hoe ziet jouw dag er dan uit? Zaterdagochtend moet ik even. Ga je zaterdag daarheen of vrijdagavond al? Dat weet ik nog niet zeker. Misschien blijf ik bij iemand slapen, maar dat is nog niet, niet bekend voor mij. Maar ik denk dat ik daar zaterdagochtend gewoon naartoe ga. En dan
ga ik daar naartoe. Dan krijgen we de kleding. Dan gaan we... Meteen 's ochtends al? Is dat al vroeg, Noor? Ja, dat is heel vroeg. Om 8:30 volgens mij al. Dus dat is al heel vroeg. Dan krijgen we de kleding. Gaan we in de visagie. Dan gaan we ons eigen nummer repeteren. Dan hebben we lunch. Dan gaan we daarna... de rest van de groep gaat in de visagie. Dan hebben we daarna de generale repetitie. En dat is zeg maar, dan wordt alles doorgenomen met beeld en dat soort dingen. En dan daarna hebben we nog, dan hebben we avondeten. En daarna dan is het grote moment daar. Ja. En dan, dan is het live op tv. Ja, te gek joh. En hoeveel mensen mag jij nou meenemen zaterdag naar zo'n, naar dit geweldige spektakel? Is dat een bus vol of hoe gaat dat? We krijgen een aantal kaartjes, die worden voor ons apart gelegd. Ik weet niet precies hoeveel, maar het zijn er best wel veel. En dan vragen wij aan mensen van, vind jij het dan leuk om te komen kijken? En dan kan je die kaartjes overkopen via een speciale link. En dan kan je die overkopen en dan kan je ook komen kijken. Maar dat wordt echt speciaal voor ons apart gehouden, omdat natuurlijk als je doorgaat naar de finale, dan zijn al die kaartjes meestal al uitverkocht. Dus dat wordt wel voor ons vrijgehouden. En dan, dan moeten die mensen moeten natuurlijk allemaal zelf voor zorgen. Mm-hmm. En dan gaan ze daar naartoe en dan gaan ze daarna weer terug. En dan hopelijk met jou als grote winnares. Ja, dat zou heel gaaf zijn. Ik heb jouw liedje natuurlijk heel veel keren beluisterd en gezien. En de clip vond ik ook zo ontzettend mooi gedaan. Ik heb echt het idee dat je een grote kans maakt. Hoe schat je dat zelf in? Ik ga er natuurlijk niet van uit. Want dan is het juist heel jammer als je dan niet wint. Want dan ben je er eigenlijk zo van uitgegaan. En dan is het niet zo. Dat is een hele grote teleurstelling. En wanneer je er niet zeg maar, van uitgaat, dan is het een minder grote teleurstelling als het ook niet zo is. Want dan had je zoiets van, ja weet je, dit had ik toch wel... gedacht. En je gunt het iedereen. Dus het maakt eigenlijk niet zo heel veel uit. Is het ook gezellig daar? Ja, het is altijd super gezellig. We zijn altijd met elkaar aan het lachen. En ja, aan het kletsen. Terwijl het eigenlijk niet mag tijdens de opnames. Dus dat is... dat is wel heel leuk met z'n allen. Hey, en dan, je hebt natuurlijk podiumervaring. Maar om op zo'n landelijk tv-podium te staan. Dat is natuurlijk nog best wel nieuw voor je. Hè? Hoe voelt dat? Ja, het voelt eigenlijk wel heel goed, want normaal was het natuurlijk voor volle zalen dat ik aan het optreden was met een musical. En dan ging het om het geheel en nu gaat het om jou. Dus dat is wel heel zenuwslopend, maar ja, het is wel echt super leuk om te doen. En dan kijk zo in die camera en dan is iets van, ja weet je, nu is dit moment is echt van mij. Ja. Dus, dat beschrijf je mooi, want wat jij zegt, een musical, ja dat doe je samen. He, daar heb je natuurlijk een aantal hoofdrollen, bijrollen, ensemble en dat soort dingen. Maar nu is het inderdaad alleen maar Noor en heel Nederland kijkt. Wat merk jij daarvan op straat en zo? In Bokstel is het heel erg veel van, hey Noor! Maar dan echt mensen die ik niet ken. Dat is wel heel leuk, want dan merk je toch wel echt hoeveel mensen er kijken. Ook alleen al in Bokstel naar jou, omdat ze jou dan een keer in de krant hebben zien staan of zo. Leuk joh. En hoe laat is de uitslag bekend ongeveer, weet je dat? De uitzending begint om 7:00 en die is om 8:00 volgens mij afgelopen. En daartussen is de uitslag. En dan moet je wachten. Of valt het wel mee? Nou, dat valt eigenlijk wel mee. Want tussendoor om 7:00 dan begint de uitzending. En dan gaan we een intro doen. En dan daarna doe je eigen act. En dan daarna, dan tussendoor kan al gestemd worden. En dan, dan is het eigenlijk gewoon na je act komen er nog een paar filmpjes. En dan wordt er gezegd, de lijnen zijn gesloten. En dan weet je, nu is het bekend. Ja. Maar dat is wel heel eng idee. Dat is wel een heel eng idee. Dat je er dan gewoon niks meer aan kan doen. Ja, want dan heb jij alles gedaan wat je kon op het podium. En dan is het echt wachten van hoe valt de stemming uit? Oh, het lijkt me dat spannend voor je. Ja, het is wel heel spannend. Maar nadat de lijnen zijn gesloten, gaan we ons groepsnummer zingen met z'n allen. Dus dan kan je dat even vergeten. En dan daarna gaan we heel snel naar de green room.
Dat is zeg maar de plek waar alles wordt gefilmd en bekend wordt gemaakt. Ja, dan is het eventjes wachten, een paar minuutjes en dan komen de punten binnen. Dus, heb jij al enig idee hoe je zou reageren stel dat je wint? Spring je dan een gat in de lucht? Wat verwacht je van jezelf? Nou, ik denk dat ik me echt helemaal... Ja, ik denk dat ik echt helemaal dubbel lig van het lachen. Omdat het dan... Ja, het is zo'n raar idee. Je kan het je echt niet voorstellen. En dan ben je ieder jaar ben je dan aan het kijken. En sommige mensen kijken de hele... iedere aflevering. En sommige mensen kijken alleen maar naar de finale. Maar ja, dan heb je toch ieder jaar heb je er wel iets van gezien. En dan, ja, dan zie je iemand winnen. En dan denk je, oh, zou dat vet zijn als je wint. En dan, ja, dat zou natuurlijk echt super gaaf zijn als je dan zelf wint. Maar ik denk dat ik echt helemaal dubbel lig van het lachen. Oh, daar ga ik op letten. Ja, het zou heel vet zijn. Maar ja, dan, ja, ik ga er heel hard om lachen, denk ik. Zijn er al nieuwe aanbiedingen binnen? Want nu weet heel Nederland natuurlijk dat jij hier aan meedoet en hoe goed jij bent. Is er alweer een nieuwe musical productie die al aan de deur klopt? Nee, op dit moment nog niet. Maar... Ik hoop dat het nog gaat komen. Het is natuurlijk wel heel leuk. En ja, auditie doen vind ik super leuk inmiddels. In het begin vond ik het doodeng. Maar nu vind ik het echt heel leuk om te doen. Omdat je ook allemaal... Ja, dat wereldje is eigenlijk best wel klein. Dus dan ken je allemaal mensen. En dan kom je weer iemand tegen van... En dan weet je waar diegene heeft heeft gespeeld. En dan van, hey, hoe was dat en dat? Oh, zo leuk. En ja, dus dat vind ik eigenlijk ook heel leuk om te doen. Nog even terug naar de belangrijke avond, hè? Zaterdagavond. Je gaat naar de kleding, dus die krijg je. Die wordt voor jou uitgezocht. Mag je dan nog uit setjes kiezen of zo? Nou, het is eigenlijk in het begin van Jinder Songfestival hebben we een collage gemaakt. Met wat voor kledingstijl jij leuk vindt. En ja, daar kijken die stylisten, dus die hebben daar heel goed naar gekeken. En die weten ook wel heel goed hoe het overkomt op tv. En... ja, meestal vinden wij het zelf ook heel leuk. Maar als we het echt niks vinden, dan kunnen we het wel gewoon tegen ze zeggen. En dan zoeken ze ook iets anders voor ons uit. Ja, want het zou wel heel, heel naar zijn als je echt iets aan moet wat je echt helemaal niet leuk vindt. Want dan voel je je ook niet zo lekker, hè? Nee, klopt. Dan voel je veel minder op je gemak. En dan heb je eigenlijk zoiets van, ja, weet je, dit wou ik eigenlijk helemaal niet aan. Nee. Maar Moet je in een rok bijvoorbeeld? Nee, ik moet niks. Ik mag alles. Maar als zij zoiets hebben van, weet je, dat is voor nu en nu leuk. En ik vind het helemaal niks. Dan leggen ze wel uit van, ja, maar weet je, denk er nog eens over na. Want dat is wel heel leuk. Want het past wel bijvoorbeeld heel goed bij je liedje of zo. Nou, bij mijn liedje natuurlijk weer niet. Maar het past wel, ja, dan leggen ze wel uit waarom ze dat hebben bedacht voor jou. Ja. Nog even over het liedje zelf. Je hebt dat zelf geschreven en gemaakt. Kun je daar nog kort even iets over vertellen? Waarom je dat liedje nou bedacht had? Nou, hoe ik het bedacht heb. Ik heb eigenlijk eerst, als ik zoveel aan het nadenken, dat ik helemaal, mijn hoofd helemaal chaotisch was. En toen op een gegeven moment dacht ik nergens aan. En toen kwam opeens van, ik ben mezelf. Zo gaat het heten. En toen had ik zoiets van, ja, weet je, dat is natuurlijk wel, het is heel actueel. En ja, ik had zoiets van, weet je, ik laat mensen gewoon weten dat ik mezelf ben. En dat ik kort haar heb en dat ik een meisje ben. En dat mensen even twee keer moeten kijken in plaats van één keer. En meteen zeggen van, hé jongen. En maar dan even twee keer kijken en dan van, oh, dat is een meisje. Weet je wel? Ik vind jou er zo als een meisje uitzien. Ik heb dat helemaal niet bij jou. Nou, maar toch zijn er mensen bijvoorbeeld in de supermarkt en die kijken dan even snel. En dan zeggen ze gelijk van, ja, het is meestal wel goed bedoeld. Mm-hmm. Maar oh, die jongen mag voor, want ja, die heeft maar één dingetje, weet je wel, bij de kassa bijvoorbeeld. Ik had dat vroeger ook. ik ken het. Ik had kort haar vroeger en dan zeiden ze ook, oh jongen, jij mag wel voor. Vond jij het erg? Nee, ja, in het begin vond ik het vrij irritant ook dat mensen dan steeds eigenlijk niet goed keken. En op een gegeven moment werd ik er ook een beetje boos om. Maar toen ook zoiets van, ja, weet je, het ligt gewoon eigenlijk een beetje aan die mensen zelf. Want die kijken gewoon niet goed. En ja, nu zeg ik er eigenlijk niks meer van. Dan glimlach ik gewoon vriendelijk. En in mijn hoofd zeg ik van, u heeft volgens mij een brilletje nodig. En ja, dan laat ik het weer gewoon. Heb ik mooi gezegd, hoor. Erg leuk. Ben jij zaterdag jezelf als je op moet?
Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk, zegt ze. Ik zou 100 keer naar het toilet rennen van de zenuwen. En ik zou allemaal denken, doe ik het goed? Ja, dat ik ga inderdaad wel heel vaak naar het toilet. maar verder gewoon wanneer ik op het podium sta. Wat ik net al zei, ik bloei helemaal open. En dan in het begin, dan de eerste paar zinnen, dan is het nog een beetje bibberig. Maar daarna dan rolt het er gewoon uit. Dan denk ik nergens meer aan. Dan ben ik aan het genieten. En dan zie ik het publiek en de camera's. En dan denk ik van, dit is mijn plek. Hier hoor ik thuis. En dan voel ik me weer helemaal fijn en happy. En glijden de zenuwen helemaal van me af. Dat is echt jouw ding, hè? Ja. Nou, ik wens jou namens iedereen hier uit Bokstel heel veel succes. En ik ga kijken en nou meid, zet hem op en toi toi toi. En dankjewel dat je toch nog even tijd voor ons gemaakt hebt. Bedankt. Graag gedaan.